afscheidsschädigt van is aller Knien. Dus Knien had een tieren warmer libbenhand. Hij had een hele protestantes knienjes in halhand en de namen stampende bezwaar gehad. Verder had er zo'n 4000 knien achterlet op deze vrouw, wat ik heel goed spijtjes zie. Knien, wij zullen die missen, jongen. Dat is de beste knien van Friesland. Daar knien, daar jongen, ik zie je daar, rollator. Hier